Kaartjes, jongens. Kom op. Ja, een dubbele. Ja. Tuurlijk wel een dubbele. Je moet allemaal een dubbele. Wij hebben een vaste tafel altijd. We zitten met een man of 12, 13. En dat is één ploeg, dat hoort altijd bij elkaar. Hartstikke gezellig. Nou, dan gaan we nou heen en dan gaan we zien of we het winnen kan. Nou, we niks winnen, dan hebben we een leuke avond gehad. Start van Amsterdam. We gaan eerst nog even een sigaretje roken. Ja, nou, dat hoort erbij. En ander doet het aan andere dingen en wij doen het aan bingo. Dat is toch hartstikke leuk, man. Ja. Nou, dit zijn alle vrienden en kennissen. We hebben altijd een aparte tafel, dat weet allemaal meer. Franekes. Franekes. Vergen. Hoe kom je? Vergen. Burger. Vergen. Vergen. Chimarem. Chimarem. Dat zijn dippers. Dippers? Ja, dippers, maar dat het wat anders is. Nee, die is Kemeland. Een dipper. Dat moet je ook even voordoen. Ja, hoe werkt het? Zo is het met één keer vol hebben op lijntje. Dames en heren, goedenavond. Allemaal weer hartelijk welkom. De bingo van Trebel. Hoe vaak bestoor je dan? Bijna elke week wel. Wat is nou zo leuk man dan? Maar gewoon dat is wat ik kan winnen, zeg maar. En vieren we thuis bij deze mensen? Ja, wel hoor. Ja. Eerst rijtje. En na de pollen. Nee, dat is 3 rijtjes, dan heb je vol. Ja, dat bedoel ik ook, ja. Dan heb je 25. Oh, 25, zie je wel, ik ben al te hoog, 50. Ja. Het eerste getal, 27. 56. 50. 62. 30. Bingo! Bingo! Eenmaal. Tweemaal. Driemaal. En bingo is gesloten. Is ook goed. Ja, dan wordt het weer delen. Alsjeblieft. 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 Mooi, gefeliciteerd. Oh joh. De hel met mij nemen. Deze caravans die binnen allereer met de hand maken. En die bestaan dus allereer uit houten onderdeeltjes, allereer spansies. En die worden in malen worden die maken. En dat wordt dan om elkaar gezet. En dan komt er aan de binnenkant hout in, hout triplex. En aan de bovenkant komt er aluminiumplaat doorheen. Ja. En die had een speciale vorm. Hij is al helemaal roen. Er is echt net één stukje wat dus gelijk is. Hoe oud is een caravan? Deze caravans die ben van 78. Je bent in Nederland ongeveer een 350. Het is we hadden er een club van en daar hebben we dus een 400 leden, maar alle 400 gaan net zo'n caravan meer. Maar we proberen toch wel zoveel mogelijk van deze oude caravans in leven te houden. De lampjes aan ze weer op. Ligt het echt weer wat. Deze platen ben van één caravan. En die blauwe kleurde platen, zodat je dit stukje zag, die komen dus van de andere caravan. Dus ik had de meeste plaat, heb ik dus uitgezocht en die wordt hier dus weer opzet. En je zag dus wel, dat kun je hier dus wel zien, deze stukjes, dit is allereerst dus goed, je markeert er dus niks aan. En wat goed is, dat moet je dus echt houden, daar moet je net maar beginnen. Hoeveel uren ga je hier al inzetten? Ik zou het net weten. Ik zou het echt net optellen kunnen meer. Ik ken het echt net. Hier ben ik nou 3 jaar. Ik denk van haast 4 jaar hier mee aan de gang. Maar, zo.
Het is net zo dat het mat. Hè? Ik doe het wanneer dat ik er zin in heb. Het is voor mij gymnastiek met mijn rekening. Dan zit ik er weer bovenop en dan lees ik er weer onder. Hè? En dan ben ik er weer in en dan ben ik weer boeten ondergegaan. En samen er worden? Samen er worden als deze. Ja, mooi glad en strak. Ja. Deze ga je ook al opknapt. Deze die heb ik ook al helemaal restaureerd. Die is ook al helemaal, is een keelwest, die is al helemaal op naar spuiten. Originele kleuren weer, naar biezen erin, eromheen. En dan wordt het mooi oppoetst natuurlijk, hè, met dat jet er dan bij. Nou, en zo doen we dat zo'n beetje. Ja. Hey.